Oh, Joyce! Ja, ik weet wat het is. Wat de Soundground. Annoying Jamal Soundground. Begint met die. En finish. Oké, we gaan verder. Met de Soundground gaan we beginnen. Fingers. Shit, je hou je bek nog een keertje dicht. Met de fingers. Nou, de Soundground is een lastige taal. Wat in de fingers gaan we beginnen. You must die in back and the unknown Jamal 1. Hi Jamali Police, met je mondo's. Nou, ik ga slapen. En er wordt fingers. Maar van mijn moeder was altijd heel vroeg naar bed. Moest je altijd ook 8 uur naar bed? Lastige tijd, hè? Nou ja, moet eens weten. Heb je ook je grote seks gezien? Met vingers. Wat? Kom kijken. Check it out. Take je grote seks. On the beach. Kijk maar op. Het gaat super leuk worden. Wat er nou in de vingers gaat beginnen. Nou. Het is super leuk, hè? Dus vingers. We doen wat het is. Gewoon maar doen. Vingers. Klaar. Vingers. Hebben jullie dat gezien? Moeilijke tijden, hè? Slapen. Wat is je grote fucking werk? Dicht. In de 21, 22, alle gaat het toe. Wat gaan we vandaag? Je weet het niet. Alle gaat er naar de reine vrouw. Rap, you must die. Go easy. Ja. Dat was ook al gebeurd. What the fucker. Wee. Get a Soundground on my television. Kijk mij die on my television. Hallo. Die. I fuck you. And I hate you. Fuck you. I fuck you. Fuck you. I animation must die. Oh no. Or je dat Terry de Bear en Thea de Bear dood zijn. Ik heb ze verslagen. Een keertje. Dus nu zijn ze 2 dagen in het ziekenhuis. Goed. Ja. Verder. You must die. You fucking bitch. Going up, die. Going fingers. Waar zijn we gebleven? Eens kijken. Ik ben die. Grapje, ik ben niet die. Heb je wel ook leuks geprobeerd? Doen bijvoorbeeld de Soundground te kijken op YouTube Poop. Wat ik zei, YouTube Poop is wat het beste is. De Annoying Jamal Soundground is het beste Jamal van de wereld. Het kan heel veel vingers. Bijvoorbeeld een angry face. Dat was vreselijk, hè? En het ergste is die. You must die. En we get Luigi. Gaan kijken naar de seks. Zo, kakao, zo. Ben je klaar voor? Nou, ga naar www.die.com. Stukjes. Die.
Oké, verder met de film. Dat deed zo is. You must die. Like an angel. Wat heb je ervan gezien? Die. Ga naar een room toe. En er komt straks een... Must die. Die.